belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Vanochtend vroeg is een man doodgeschoten op de Cubagua-weg in Buena Vista. Het gaat om de eerste moord van 2022. 2 mannen hadden ruzie en er werd geschoten. Uiteindelijk bleef het slachtoffer midden op straat liggen. Toen de ambulance aankwam was er geen teken van leven meer. De politie onderzoekt de zaak. Oud-minister-president Suzy Camelia Reumer en Etienne Ijs hebben gisteren een presentatie gegeven in het parlement over het Caribisch Orgaan voor Ontwikkeling en Hervorming, COHO. Daarin stelden de twee dat Curaçao niet bang moet zijn voor de miljardgulden schuld die inmiddels is opgebouwd aan Nederland. In het COVID-tijdperk hebben heel veel landen grote schulden opgebouwd. Daar moet goed mee worden omgegaan, maar angst is geen goede raadgever, aldus Camelia Reumer en Ijs. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente worta clapa servibo na e momento que ta comini abo. Suzy Camelia Reumer stelde gisteren tijdens haar presentatie dat er goed moet worden opgepast dat het COHO niet de autonomie van Curaçao aantast. Daarbij gaat het onder meer om het budgetrecht van het parlement, maar ook om het nemen van beslissingen. Verder stelde Camelia Reumer dat het niet zo is dat het COHO in de overheids-NV's van Curaçao gaat neuzen, maar toch stelde ze dat voorzichtigheid gewenst is in dit onderwerp. Benzine en diesel worden flink duurder. Dat heeft het Bureau Telecommunicatie en Post in haar maandelijkse persbericht bekendgemaakt. De tarieven gaan in op 29 maart. Diesel wordt 37 cent per liter duurder, benzine 17 cent per liter. Water en elektriciteit worden ook iets duurder, maar niks in vergelijking met de hoge stijging van benzine en diesel. Buschauffeurs op Curaçao zitten met de handen in het haar nu de benzine- en dieselprijzen zo flink stijgen. In 2 maanden tijd is benzine 20 cent duurder geworden. Diesel is in 2 maanden tijd bijna 50 cent per liter duurder geworden en dat is volgens de buschauffeurs niet te dragen. Aanstaande maandag om 8 uur volgt er een vergadering bij vakpunt BTG waarbij er zal worden gesproken over mogelijk maatregelen naar aanleiding van deze hoge stijgingen. Gisteren vonden op Curaçao verschillende grote transporten plaats en dat ging om 4 enorme drones. Die zijn voor de marine. Het gaat om het type drone MQ-9 Reaper en daarmee kan de marine voortaan beter Curaçao beschermen. Gisteravond vond er een overval plaats op de McDonald's aan de Dr. Maalweg. 2 mannen op een scooter kwamen gewapend binnen en ze wisten weg te gaan met 3 geldlades. Daarna heeft de politie een achtervolging ingezet en de mannen werden aangetroffen onder meer in Snipweg, bij Brievengat en uiteindelijk ook bij de Kaya Metrologia. Elke keer zag de politie de scooter, maar kon de mannen uiteindelijk niet aanhouden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.